Iedereen is hier blij, hè? Vandaag zijn we vooral in het lemen. Het is eigenlijk heel bijzonder dat het zo blijft plakken. Hoe mag je nooit kratsen? En nu mag ik dat wel doen. Dus, Het grote idee is om een gezamenlijke tuin te hebben waar ze van alles kunnen verboeken samen met allerlei lui. Maar dat ook hier kunnen komen verwerken. Dat de mensen hier een beetje meer bij elkaar komen. ja, minder achter het scherm. Slijpen. We hebben een 80-tal vrijwilligers, dat is jong en oud. Koffie? Lekker koffie. We gaan samen vla bakken, we gaan samen brood bakken. Vlaai is altijd goed. Ja. Het allerbelangrijkste is om de leefbaarheid in de dorp nog een extra plek te geven waar jullie elkaar bijeen kunnen komen ontmoeten. Dat gebeurt al nu met het aanleggen en het boeren. Hè. Maak eens een beetje door. Dat is gek. Veel meer gehoord dan gewerkt. Maar dat zijn... Anders is het niet meer tegen.